In deze screencast zullen we de methode van de redoxbrug trachten te overlopen aan de hand van het volgende stappenplan. De methode van de redoxbrug kan gebruikt worden om redoxreacties uit te balanceren. En het volgende stappenplan dat we kunnen gebruiken is stap 1, het aanduiden van de oxidatiebrug en de reductiebrug. Dus dan moeten we kijken naar het deeltje dat kan worden geoxideerd en het element dat kan worden gereduceerd. We gaan dan in de tweede stap het bepalen van het totaal aantal uitgewisselde elektronen per brug. Vervolgens zullen we de elektronenbalans controleren en in orde brengen, om dan de ladingsbalans in orde te brengen, om dan vervolgens de atoombalans in orde te brengen. Stap 6 kan eventueel gebeuren, dat is dat we de reactievergelijking onder een moleculaire vorm kunnen gaan weergeven of schrijven. Maar dat hoeft niet altijd zo te zijn. Het kan zijn dat er geen moleculen gegeven werden in de opgave. En dan is stap 6 overbodig. Laten we de methode van de redoxbrug eens overlopen aan de hand van een voorbeeld. We zien hier dat chloride-anionen en permanganaat-anionen kunnen reageren met elkaar in zuur midden. Het zure midden wordt hier weergegeven boven de reactiepeil met protonen ter vorming van dichloor en mangaan-2-kationen. De eerste stap die we proberen te volgen, volgens ons stappenplan, is dat we de oxidatiebrug en de reductiebrug dienen aan te duiden. Chloride-anionen en permanganaat-anionen kunnen reageren met elkaar in zuur midden ter vorming van dichloor- en mangaan-2-kationen. Het eerste wat we moeten doen, dat is dat we de oxidatietrappen of oxidatiegetallen dienen te noteren van de verschillende elementen die van oxidatiegetal veranderen. In dit geval voor het chloride-anion is het oxidatiegetal gelijk aan min 1. Voor mangaan in het permanganaat-anion is het oxidatiegetal gelijk aan plus 7. Voor het element chloor in dichloor is het oxidatiegetal, het gemiddeld oxidatiegetal, gelijk aan 0. En in mangaan 2 is dit plus 2. We zien dus dat de chloride-anionen door de permanganaat-anionen worden geoxideerd ter vorming van dichloor. De oxidatie is dan ook van het chloride-anion naar het dichloor. Een oxidatie betekent namelijk een stijging in oxidatiegetal. De reductie gebeurt van het element mangaan van een oxidatiegetal plus 7 naar een oxidatiegetal plus 2. En in dit geval is dat dus van het permanganaat-anion naar het mangaan-2-kation. Wat we nog moeten noteren is in dit geval het element dat van oxidatiegetal verandert, zoals we zien, links en rechts van de reactiepeil, dat moeten we reeds uitbalanceren. In dit geval, voor het element chloor, komt dit links van de reactiepeil slechts één keer voor en rechts van de reactiepeil komt dit twee keer voor, dus moeten we ook twee keer het chloride-anion schrijven, dat dus door permanganaat wordt geoxideerd naar het dichloor. Vervolgens gaan we het totaal aantal uitgewisselde elektronen per brug proberen uit te balanceren en bepalen. We zien nu dat in dit geval dat er twee keer voor het element chloor één elektron wordt afgegeven. Waarom afgegeven? Omdat bij een oxidatie er steeds moet worden gestegen in oxidatiegetal en dit doen de elementen door elektronen af te geven. Het element dat van oxidatiegetal verandert, hier het chloride-anion, dus van het oxidatiegetal min 1 naar het oxidatiegetal 0, dit betekent dat er tweemaal één elektron, hier met een minteken, zal worden afgestaan ter vorming van het dichloorgas. Voor permanganaat gaan we kijken en dan hebben we een oxidatiegetal plus 7 voor mangaan en permanganaat en er zal moeten worden overgaan naar een oxidatiegetal plus 2. Dit is dus een daling in oxidatiegetal en dit betekent dan ook de reductie. Bij de reductie van het permanganaat-anion naar het mangaan 2 worden er 5 elektronen door het permanganaat-anion opgenomen om naar het mangaan 2 over te gaan of het mangaan 2 kation over te gaan. Dus plus 7 plus 5,
Negatief geladen elektronen uiteraard geeft een oxidatiegetal plus 2. Vervolgens gaan we stap 3 trachten in orde te brengen en dat betekent dat we hier de elektronenbalans in orde moeten brengen. We zien nu dat bij de oxidatie er in totaliteit 2 elektronen werden afgegeven door 2 chloride anionen en dat er bij de reductie 5 elektronen door het permanganaat anion moesten worden opgenomen ter vorming van het mangaan 2 kation. Wel nu, het kleinste gemeen veelvoud van 2 elektronen en 5 elektronen is uiteraard 10, dus dit moeten we ook correct gaan uitbalanceren. We schrijven dus 5 maal 2 maal 1 elektron dat wordt afgestaan en 2 maal 5 elektronen die moeten worden opgenomen. Dit om het kleinste gemeen veelvoud van 2 en 5 te bekomen. Wanneer we dit doen, moeten we dit natuurlijk meteen ook in de reactievergelijking gaan noteren en dit zien we vervolgens gebeuren. We krijgen dus 5 maal 2 chloride anionen, 2 maal permanganaat anionen, 5 maal het dichloor en 2 maal de mangaan 2 kationen. Uiteraard, 5 maal 2 betekent 10 en we schrijven dit kortweg als 10 chloride anionen met 2 permanganaat anionen geeft ons 5 keer het dichloor en 2 keer mangaan 2 plus. De volgende stap die we dienen te zetten is dat we de stap 4, de ladingsbalans, in orde brengen. Merk op dat we onze hulpmiddeltjes nu niet meer nodig hebben. We moeten nu naar de ladingsbalans en dan moeten we beginnen te tellen hoeveel ladingen er links van de reactiepijl staan en hoeveel ladingen er rechts van de reactiepijl zijn. We zien dat voor hier 10 keer een chloride anion betekent dat dit 10 keer negatief geladen zal zijn, plus 2 keer negatief geladen betekent dat er een lading 12 keer negatief links van de reactiepijl staat en dat er 2 maal 2 of 4 keren een positieve lading rechts van de reactiepijl staat. Om van 12 keren negatief links naar 4 keer positief rechts over te gaan, moeten we in zuur midden protonen gaan bijschrijven. Hoeveel? Wel 12 keer min plus 16 protonen geeft ons een lading 4 keer positief links en rechts van de reactiepijl. Dit schrijven we hier. We zien dus dat 10 keer chloride anionen, dus 10 keer een negatieve lading plus 2 keer een negatieve lading, 12 keer een negatief, plus 16 keer een positieve lading die we hier hebben bijgeschreven, ons een 4 keer positieve lading geeft links en rechts van de reactiepijl. Tot slot, als we dit gedaan hebben, moeten we ook nog de atoombalans in orde brengen. De atoombalans, uiteindelijk zijn dat enkel nog de elementen waterstof en zuurstof trachten in orde te brengen. Als we alles correct hebben uitgevoerd, dan moet in dit geval alles ook heel mooi kloppen. Je moet jezelf ook altijd opnieuw verifiëren als je deze methode toepast. We zien nu dat we links van de reactiepijl 16 protonen hebben en 8 zuurstofatomen in totaliteit. 16 protonen en 8 zuurstofatomen betekent dat we, voor de atoombalans in orde te brengen, slechts 8 watermoleculen nog rechts van de reactiepijl dienen bij te schrijven. Dit doen we als volgt. We schrijven dus rechts van de reactiepijl nog 8 watermoleculen bij. De reactievergelijking zoals we deze nu zien, is een zogenaamde essentiële reactievergelijking. We kunnen dit nu verder niet meer moleculair gaan schrijven, omdat dus in de opgave geen moleculen werden neergeschreven. Bij gevolg is dit voorbeeld en is deze opgave volledig in orde.